Omdat de tarieven van de vluchten door KLM en TUI gewoon met 500% verhoogd zijn ten opzichte van bijvoorbeeld november. En KLM en TUI zijn natuurlijk zeg maar Nederlandse bedrijven. Dus dan moet je in Nederland terecht. En daarom hebben wij die klacht ingediend op grond van zeg maar onredelijke prijzen. Nou, de ACM, Autoriteit Consument en Markt, in Nederland zegt sommige bedrijven hebben een machtspositie. Dat is op zich gewoon wel toegestaan. Hè? Maar KLM en TUI denk ik wel dat die ook een machtspositie hebben als enige twee aanbieders. Maar het is verboden om daar misbruik van te maken. En een van de redenen die ACM noemt van misbruik zijn onredelijk hoge prijzen. En ik denk dat we dat in dit geval dat wel aan de orde is. Ik hoop dat de ACM daar onderzoek naar gaat doen. En tegen KLM en TUI zegt dat die prijzen gewoon een heel stuk omlaag moeten. Een beetje op een normaal niveau. Kijk, prijzen die fluctueren door bijvoorbeeld brandstofprijzen. En zeker met vliegtuigen, nou dat is natuurlijk redelijk. Maar zeg maar het fenomeen verhogen van de prijzen in bepaalde periodes. In de vervoersbranche, ja, dat maak je eigenlijk niet mee. De bus, de taxi, de trein, de tram blijven dezelfde prijzen. Maar de vliegtuigmaatschappijen die gaan opeens hun prijzen met in dit geval 500% verhogen. Omdat het hoogseizoen is. Ja, dat lijkt mij toch wel onredelijk. Wij signaleren dit soort misstanden, zeg ik maar even. En daar ondernemen wij dan, als het nodig is, actie in.